Voorzitter schrijft met klappa assemblee. Dus mi no man de dape. Dus mi no man de ook toe no een minister no man afkar mi voor no een verantwoord toe. Want te you na minister you na man woroko. Mi wan de een veldwerker gisranang. Gisranang people. Nanga jeugd. Mi wan make them as een voorbeeld. Van de man charengo moro fara. Tanga no een parlementariër. De man kontak RR-leden nanga DR-leden. De RR-leden nanga de DR-leden fusranang. Dala mala danga wan ukutiki se wan gotro. De naam niet eens wan bicycle. Mi wan rokogi asrana people. A jeugd sranang de belangrijk. De oorus ma fu sranang de belangrijk. Mi no wan go tro een minister. Mi no wan go tro een beleidsadviseur. Fu tapu sa go skrivi. De mam gi wan rokot at mi rokot at de project voor minder criminaliteit onder jeugd. Voor minder huiscriminaliteit. Huiscriminaliteit wordt niet aangepakt in Suriname. Te een vrouw go doen aangifte naar school toe. Dat in Masra naking. Of een man go doen aangifte naar school toe. Dat een vrouw naking. Als school te jaja mangwe. Of als school te tega man zeker die Masra bigitaki. Zeker igo toeletter gi Masra. Als school toe schrijf het toeletter is zodanig. Nee, ik wil structuur kunnen brengen in een week. En die gave en die opleiding heb ik. Dus ik wil niemand beneden die zich opmaakt om in de politiek in Suriname te gaan. Maar mi ne verdrag. Mi lont chatu mi na meneer Van de San. Mi no kariku. Mi nakiu. Nano bravo. Is op taki fout. Daarom ik mi wan worko op een veld. Mi wan go op een veld. Tuurlijk de man pot doodstraf. Nou, ik dat ook doodstraf. Want ik ben eens voor doodstraf, maar op het heb je meld. Wil je in Suriname de criminaliteit drastisch terugdraaien? Hoe heb je zoveel criminaliteit? Dan heb je één model. En het model die je hebt is dat je jouw strafmaat gaat veranderen in de wet. Bij dood, ja, hoort niet 3 jaar meer, hoort gelijk levenslang. Bij moord met voorbedachte raden, levenslang. En ik was wel blij met die materie van NPS Venetiaan toen de tijd, toen het zo ruw werd in het land met roof en noem maar op, dat Venetiaan de vrijbrief had gegeven, te waman konta pijari, anatrobi saneng, suten trowe. Zij kon klest op mijari, sut trowe. Daar was ik mee eens. En die Venetiaan bij de aan de macht. Nou een verhaal, lembo bij Gwan Bagan Natori. Dan mi lop jide toru arkibong. Want me onthouden ze niet op. Dan buurman, zoet faya tussen buurman en een buurvrouw. Tegen buurman taki teno de wamai konja. Waarvan na buurman e kon dat petama te buurman no de. Dat buurman berika tak wakti mo set luru buurman tak apo magwa benalan. Afra weer mede. Dat buurman play leka goe. Dat buurman sluipo go. Dat buurman sita oh dus na yunama. Da mango ina os dat buurman are oru. Dat buurman longo dondra bedi net buurman wasa oru gondra bedi kote leti nebela. Rups. Dan nou wij proberen poepen. Dat bekalem usabete to. Usabete to. Dat is goed te begoten man. Is goed te tegen man taki. Wanneer u heeft gelijk, u had hem moeten scalperen. De man is rood man. Dat ben een boemwet. Ja. Dat zo is het. Kwaad tegen kwaad moet je zetten.
Ja, dus kijk, er zijn genoeg panden, Iwan Friede. Er zijn genoeg panden en plekken om die zwervers op te vangen. Maar er is een absociaal beleid. Nou, en die pina in is gewoon een sociaal beleid. Je weet nog waar een Orfeo mee werkte, toch? Dat weet je nog, toch, waar Orfeo mee werkte. Toch? En dan ja, niet. Dat was goed. Dat jij naar het is dat bij Orfeo mee werken, toch? Nou, en die P1 best goed de daklozen. Poed en daklozen op straat. Zorg goed, man. Giet hem onder dak. Maar die man is kon, de man lust alles, maar de man lust des, maar de man tek den koeien na tramai workoutere, de man tek iskapu, de man tek krabita, de man tek puspusi. Nou, dat hier wel. Dat tramai hora koutere. Postromere, bij hoor koutere, precies hora kounen bal. Je verstaan. Dus die dingen zijn dingen die terug moeten komen. Sociale projecten. Amoni de van money de ameka moniko. Dus wat gaan we doen? Dat is mijn mentaliteit. We gaan straf tegen straf, maar we gaan de straf eisen. En de straf eisen hoger leggen en die ladders hoger leggen. Maar ik heb wel een mooie oplossing voor de jeugd. Want de politieke partijen komen en mannen doen geen. De Maitaki, om men niet te komen naar de radiostation, maar ze zeggen ook niet wat ze gaan doen. Ja? En ik heb het. Ik heb het geschreven en ik heb het 2 jaar uitgevoerd voor de Europese Unie. Er zijn clusters die je kan zetten in elke district. En een cluster moet binnen 6 maanden gewerkt hebben. We beginnen, nemen maar gewoon Rango. We hebben jongens die op de hoek staan. Na school hebben ze niets te doen. NDP had kringkondreactie. Regel weer een kringkondreactie. Neem die mensen in dienst. Zorg dat die kinderen die na school een job kunnen gaan doen, haal ze van de straat. Dan kunnen ze ook bijdragen om eigenlijk hun eigen bus te betalen om naar school te gaan. Dan ontlast je die ouders. Neem een van die jongens uit de groep die uitblinkt als uitblinker van de groep. En zet hem als bijvoorbeeld wat ik heb gedaan als ambassadeur. Ja, hij gaat bepalen wat er in zijn wijk gebeurt. Zorg dat de jeugd zijn eigen wijk beschermt. Zorg dat de jeugd zijn eigen wijk in de gaten houdt. Neem een jeugdgroep die in het weekend in zijn wijk gaat lopen om andere jeugdigen aan te spreken op hun gedrag. En zo gaat die vorming plaatsvinden. Maar het gaat een tijdje nemen, want diezelfde jongen die de kop uitstak, gaat tegenwind krijgen van die anderen. Maar wij gaan hem namelijk gaan opleiden om seminars te houden aan zijn eigen jeugdige pupillen die naar hem opkijken. En hij gaat zelf gesprekken met ze voeren. En als hij gesprekken gaat voeren, dan is het project geslaagd. Onze straatmeubilair gaat de jeugd zelf. De jeugdigen die in de Santa Boma zijn, die gaan die straatpalen gewoon zelf schilderen. De overheid hoeft geen bedrijven te nemen om die palen en die bruggenleuningen te schilderen. Die jongens gaan ze komen schilderen. En ze krijgen een salaris daarvoor. Je kan die jongens weer trainen om in de maatschappij te komen. Ja? Of je kan het koppelen aan een bedrijf. En dan gaan ze via dat bedrijf gaan schilderen. Maar sluit je zo'n jongen op, continu. Wat krijg je als je eruit komt? Een monster. Ja? Dus ze zeggen dat die projecten er zijn. Maar die projecten zijn niet zichtbaar. Ja? Onze productie. Daar heb ik een hele mooie oplossing daarvoor. Ik geef het even een beetje in een notendop hoor. Ik ga het niet helemaal uitgebreid vertellen. Dan wordt het helemaal saai. Maar we hebben een productieveld. Onze productievelden. Hoeveel gevangenen hebben we? Hoe lang moeten ze gevangenis nog uitzitten? Ja? Diegenen die levenslang hebben, die gaan net als hoe ze vroeger ja, in de slavernij werkten, met kettingen aan hun voet, zo gaan ze op die gronden werken.
Je keti de man, mek de man een biggie bal naar de man voetu. En dan misen je go furu. Je kies een biggie bal naar je voetu. Je ino man longwe. Je kisi. Ja, zo je srepi na nga balfi. Je gaat planten. Kokosnoot, bananen, cassave, antroa, peper. Met diezelfde groenten kunnen de gevangenissen zichzelf voorzien. Met diezelfde cassave kunnen die gevangenissen zichzelf voorzien. Ja? En in die gevangenissen moet er een keuken komen. En die keuken wordt bewaakt. Daarom heb je penitentiaire ambtenaren. Ja? Diezelfde voedsel, die kan de politie en de militairen ten goede komen. Niet voor niets heb je die mannen daar die van de staat vreten in de gevangenis. Ze gaan voor hun eigen boterham werken. Natuurlijk, Helga, opvoedkunde. Helemaal. Natuurlijk, jeugd moet ook een wijk, buurthuis hebben. Natuurlijk, ze moeten zo'n buurthuis hebben. Maar we gaan ze heropvoeden voordat die buurthuis komt. Want hun zelf gaan meehelpen om een buurthuis te onderhouden. Maar dat zijn dingen die komen, die moeten komen. Zo ga je weer jouw jeugd moeten gaan kweken. Je moet de kweek gaan halen in de gevangenis. En je moet de kweek buiten de gevangenis houden. Heb je geen alternatief voor ze om in de middag een boterham te verdienen, dan krijg je problemen. Ja. Nou, ja, kijk, ze kunnen, kijk, men zegt je kan iemand zijn dingen kopiëren, maar je kan het niet uitvoeren. En ik heb die geest om het uit te voeren. Er zijn nog meerdere dingen. Maar ik heb de geest om het uit te voeren. Maar die mensen hebben die geest niet. Omdat ze niet weten hoe ze met mensen om moeten gaan. Ze weten niet hoe ze met anderen om moeten gaan. Ze hebben het geduld niet. Ik heb 2 jaar het geduld opgebracht om met irritante jeugd om te gaan. Weet je hoe hinderlijk het is? Je wonak de maar ballen de ede. Niet dat je dat niet longt. Maar als ik buiten ben met jeugd, met de jeugd, is het niet alleen maar dat wat ik heb gezegd, hoor. Het is nog veel meer wat ik zeg. Het is nog veel meer. Dus is het een beetje in het notendopje gezegd. Maar ik hoor die politicus niet, die partijen niet, die dat is een kwartier kon. Mijn broer heb je kring ba, sana heb je guametek ba. Begrijp je? Ik hoor ze niet. Even mensen. Want mijn babtje prinses mi jasa mi sei. Nomo. Amos depe opa de. Sorry. Amerika taka enami ma. Ik daar hier zo. Doja zo. En grandpa ja. Ik heb een kleindochter die denkt dat ze mijn moeder is. Maar dat is leuk. Als je opa bent, dan komen ze lekker krullen bij opa. Dus Suriname heeft een facelift nodig. En onze facelift begint bij die politicusten in onze parlement. In principe de man kan tapa parlement. Suriname heeft geen regering nodig van 1 of 2 partijen. Je ziet wat er gebeurt met Kautere. Je ziet wat er gebeurt met Igwe en Chandrika Passat en Willempje van Oranje. Jullie zien wat er gebeurt toch? Ze stelen. Suriname heeft een vereniging nodig. En ik hoop 2025 dat de Surinaamse gemeenschap evenredig stemt dat er geen regering gevormd kan worden. Dat er geen regering gevormd kan worden door 1 partij. Dat ze verplicht zijn te gaan in een vereniging.
dat ze verplicht zijn te gaan in een stichting. Ja? Want de meerderheid zal misschien uitblijven. Omdat het versplinterd gaat worden. Maar tenzij de NDP meer stemmen haalt, dan zullen ze misschien met andere partijen, maar het zal mogelijkerwijs kunnen zijn. Want er is een signaal afgegeven in 2020 dat ABOP niet in de regering had moeten zijn. Maar het volk had gezegd, VAP, NDP. Maar VAP zou bij NDP niet kunnen stelen. Dus hebben ze ABOP voor gekozen, omdat rekenen met rekenmachine is makkelijk, maar uit het hoofd nog een moeilijk tory, want ik heb ook last van hoofdrekenen. Want Bravo kan niet hoofdrekenen. Want van een sap om je money kon naar kon, dan zou je dat ook niet kunnen. Dus laat dat wel rekenmachine. Maar otherwise, hij moet een telmachine hebben. Dus Suriname zou moeten overgaan in een vereniging. Een vereniging waar er 3 partijen beslissen. Ja, een vereniging waar er 3 partijen erin zitten. Ja, en een volksstem, de meeste die gaat bepalen met wie in die vereniging gaat zitten. Want er is een APWA-meerderheid. En dan is het 3 tegen 2. En dan moet Suriname misschien uit 4 regeringen bestaan of 3 regeringen bestaan. En 6 regeringen, 3 bepalen en die 3 kijken mee hoe het gaat. Dus iedereen kijkt op iedereen's vinger. Dan is er sociale controle. Dan kunnen er misschien meer dingen gerealiseerd worden. Het is hetzelfde hoe België heeft. België heeft 6 regeringen. Ze zijn niet overeengekomen. Dus dan moeten ze maar met 6 regeringen doen. En 3 regeringen die bepalen en die 3 andere regeringen kijken op de vingers van de rest. Natuurlijk, nou, die kriekonreactie is een goede motivatie toch? Want alles maar be verdienen we money, alles maar be kan gaan kriekonreactie. Jongen, je be roko, je be verdienen money, je be kaos, je be succes, je be kan gaan scoren, je manaf be give bus money. Je droeg een steentje bij om je eigen bus te betalen. Je kon je eigen boterham kopen. Faz de sempre farta disco, ala sande man baroko puro, en zodat in de beboom, zodat die be boss money. Zolang het iets goed is voor de Surinaamse gemeenschap, heeft NPS het kapot geslagen. Heeft VAP het kapot geslagen. Heeft PL het kapot geslagen. Heeft KTP het kapot geslagen. Zolang de NDP kon een productie, Sambunga people, de mij naken broko. De mij tek mokro, de mij naken broko aan mokro. En van mokro broko, de mij tek wat dozen, de mij reine tapu. Ja. NDP heeft altijd onder leiding van Bouterse, zelfs onder de leiding van de militairen, heeft hij kunnen laten zien dat hij projecten of het sociaal-maatschappelijk doel heeft weten te bereiken. En de sociaal zwakkeren heeft weten te bereiken. If you don't want you follow going criminaliteit, im zet er ook op gidemantok, randzaken gidemantok. Is dat om een jongman onder de regering die ziet, en smokkel koken, en mij kies de man, ja. Zo om mijn lief ding. Om mijn vrouw je prop, PDP in tek trasani de souten godape. En als ze de soet godapa no op chipis jaren, als ze bij je moro olifanten slurf. Zo de mij soet godape. Dat is pura sani, dat walo broedu. Want je beschadigt je baarvader en abatmoeder. Maar dan repote gua bakasi. Dat is tayang hati. De bodoh. Serenam met detol. Helga, serenam nog kawasanga detol boy ons. Serenam was boy. Dingen sabiere maar echte brandslangere. Suriname heeft een facelift nodig. Jullie weten nog toch, eerste termijn Bouterse.
Die boten ze tik akonder abra fu MPS. De no klagen lek van Jenny Prado taki boten ze no klagen. U beshi sambe sa watrasi toch, waterkant toch. Omrei, die beseer dat. Maar we weer een zwemfest. Want in een juru waterkant beka was we. Maar beseer hem chimbami. Nang een sati, nang een biri. Boten ze meke helemaal ribubububum. De man bige klagen tak money. Maar mi gado Use don me jari spaar money. Zelfs een centrale bank bijna bij die Suriname rivier. Dat is mij tak, mijn NPS heeft goed beleid gehad. Maar amahula, alla de avond Milo, alla Malagwe. Dat na goed beleid onder NPS. Alla de avond Milo sa bedien Paramaribo pe. Bigisma score alla Malagwe. Gehandicapte score alla Malagwe. Lady Dora bij op een gehandicapte score naar Schotelweg. Weg onder NPS. Alle ouders opgescheept met hun kinderen thuis die niet mee konden gaan met de stroom met andere kinderen. Alles weg. Alles kapot geslagen. Geruineerd. Tot aan de grond. Het is niet meer baka in 97 voor het eerst. Kom je, 2000. Ja, 97 migo voor het eerst als er aan. Eerst er aan de omsingel naar een zingplat. Vanaf Kwaku. Gomita een presidentieel paleis. Dat zie zo ouro zingplat. Lond Centrale Bank zingplat. Avond Milo ala de mala broko. Die ga mak de straat as een geslik ki dasa fanarali. Walo bijolo. Die boten zo kong, die de man bigese ten kong. De man vindt dat de regering ik ba money. Die bosje bij mek den broodje, die vindt dat gewoon jan brood met brug. De ondankbaarste namen. Maar na zijn brood met brug, die abra. Zij de mek den ik gewoon op chimboto. If uno machine sana di. Dat die boten zijn een beetje gratis nyang. Dat de ben roko veng. De be kan buy een auto. De be kan bouwen oso. Toch? Dan nou. Die abab tegen de nanga AFIAP. Jullie gaan gratis eten krijgen. En gratis roti en bami. Nou, laat me tak hoeven niet meer te werken. Nou, de regering die zo niet. Wel, usap het ook afvelen voor poepa. De blakke man arka afvelen voor poepa. Den don. Of de one die doe den don. Of na sang of na money de be wani. Den arka afvelen voor poepa. Die poepa betaki. Te de stani Mexico na wang. Blakke man wo longo libu oso. Toch de go stem jakuri. Toch de go stem gi santoki. Toch de go stem gi santoki. Luku santoki do. Luku santoki do na ngau. Santoki kirunu amai guanga $8 million US o me money lasi. Amai du sa wana ngau. Asan ran people go aksama andak ama ne skenk andak na unu. De man go in presidential palace, de man dans banana split. De man dans tapa bordes. De man nak de bakabana. Hi bakabana, tingli bakabana, cham bakabana, chikli bakabana, ham bakabana, haiki bakabana, bakadati. Wane man bedu dape. En in berikan dat want of this man be no. De man weer blaka koto. Maar onder de bij de kaal. No, de bondro zeker weten. Benin bakabana, checking bakabana. De bondro gua abopere. No, de dape kaba. Want dape dogo kisi. Igwe. Dogo igwe.
Want de mannen wan ko in de voorgrond moren, maar in de achtergrond de man nakaslag. De man is lijn aan truc. Lijn aan trucjes. Dus im look moe aan niet. Maar ja toch, yang bakabana, tigri bakabana, yang bakabana, tingli tingri bana, bakabana. So, dat is maar weer lekker koto. Daar laat zijn kale onder. Kijk, nou, ik zei je wat ik moet vertellen een story. Want ik was er naar scoren, hè. En mina go legja. Jenny sabi, a periode geen brood, geen school. Una be play. Wil er geen woord afvuil maken, maar Jenny sabi, geen brood, geen school. En als hij zei, zei dat, hè. En als hij zei, zei dat, hè. Dat niet eens een vakbondsleider no doe het. Alle de mannen brood de mensen. De mannen bana de mensen. Of de mensen ontvang bana. Alle de vakbondsleider no roteren mensen. Uno forget me. De mensen bana of de mensen ontvang bana. If na gunu bana of lep bana. Mine sabman de mensen bana of de mensen ontvang bana. Want som no sabete. Na social fire de mij barim denki. Of als een suite of de mij mek zo Want some no sabete want de vakbond bekaru no. Skoro. Hij is een boss. Hij is een panya. Die niet sabete toch. Wat is sabi? Fernandes. Fernandes, de Juris Fernandes no besta. Fernandes wagi. Akanti don't tap Dr. Sofie dat monstra tapa pasi. 30 man, u seken ribu bim brai, draai en tapu. Ano skepi penda kasmana de sanati. De echte strijders, de man hazarana, de man safu. Isabi toch. Maar, asana, wie houdt wie op de been? Wat zegt Chanif? Ik ga even lezen hoor. Ja, Chanif iedereen omgekocht, maar was hij financieel, geld kan sommige mensen hun ziekte zelf genezen, denken ze. Dus dit kan maar niet. Dus hij is er goed omgekocht. Maar het resulteert dat er hebzuchtigheid is in het land. En puur hebzuchtigheid. Van de week sprak ik nog met iemand en die man had het zoiets van: hey, me lukomi moniare, mine spang. En dat is het toch. We geven niet meer om elkaar. Maar ja, dan moet ik kijken als ik nog wat kan zeggen. Want ik ga ook gaan slapen zo meteen. Natuurlijk, ze hebben alle projecten van Bouterse kapot geslagen. Vandaag hoorde ik minat mine vergiti na Sherida. Mine vergiti mine vergiti. Want mi geboren strak onder reform. Toen er geschoten werd, zelfs op de politiepost Ladydorp. Ja. Was er een feit tussen de politieagenten en de militairen. Ja, na de coup van 80. 80 was ik thuis. Dan ineens zo weer, bedoem. Zo, schotten pikin paramaribo. Dan, toen had je Harold Bram.
Ja, Harold Bram. De Harold Bram, Barry, flashbericht. Want dat ben je toch? Flashbericht, brada flashbericht. So no ja so, de so dat hij poti de sikoutu do na bere na goro na onderbong en de kanu e piki ina foto pastor waki na IP we begi alas mafta oso no gua strati. Dus Harold Bram be da eerste man san be bari flashbericht na nyonsu na ini serna tongo. Alas mas aba story dati. De man san de nam fesi na de man fa leeft it voor me. Be de Harold Bram be chara roko dat ko. Dan die asotu ook toen naar Lady Dorp. Zodat hij bij Abba belt op de school toe. Ja, no, de was school toe. Ik ga tekenen zodat hij gostroto. Waarvan een militaire politie in Pontecu. Ja. Dan misap de Chandi na wan brada fu chanto kiara. Onthoud moesa mote igutide. Nooit uno besabia. Dan mote igutide. Chandi inspecteur Chandi voor Lely dorp maar bij een ready een wet motorfiets. Dat is goed bij op wet crossie. Dat voor wet crossie de man bij kon bruin. Een soort bruin kaki. Chandi bij een wet motorfiets dan de biggie een sirene na CC de euro model bij de one bij dat Lely dorp. En Chandi na een neef voor Santoki. En Chandi ben de een racist. Arkibon Chandi ben de een racist. Tapu Lady dorp, politiepost onder leiding voor Chandi. Blakamang no mag ben de in as outpost dape. So, hun die staan niet bij de tapas outpost dati. Uitzonderlijk te wan man charter, wan dienstwissel in vinderplaats. Taki wan skoutu mus godape, dan kan de wan dunguruboy of tu dunguruboy de rest bij de soso hun die staan. Dan de man mishandel, wan blaka boy, wan sudat boy. Tap a ukufu bram soap, a boy best don tap a brochi. A boy bij de wan surdati, maar a boy bij die burger. A boy ben moto na man bede na for love. Na mas do tap abrochi. Atenat Lady dorp pas de man be op a politiepost naar nieuwe grond. Dat Chandi be go over de two politiepost dat hij. Man be de inspecteur van politie van Lady dorp. En dan man dat dede wuri to hè. Wan arede nga dede. Die Chandi ik go na nieuwe grond na een motorfiets. Maar zo arkibon dat blaka boy best don tapu as kotu. Dat Chandi stop dat tegen tak am saka. Ama tegen ma uit donderop. Atenati aras tussen blaka man na hun die staan niet bij de hoog. Bij de 100% ras. Mine Fredef takenja. Alas masabi. Dat arasme bij de valk hei. Wan blaka boy na mak be gearresteerd na wan. Hun die staan op ching. Of op ching dat worden voor door hem chimbrada. Of wan omu. Of wie dan ook. Kotakatori gewoon. We taka verleden. Penono de ukonfanon baka ina hiden. Fu a verleden. Sa santoki char kon jono baka. Op den duur. Mi omo bij de hoofdinspecteur voor politie. Landelijk. Mi mabrada. Bij de landelijk hoofdinspecteur van politie. Ja. En een hoofdinspecteur van politie voor landelijk bij de Nieuwe Haven. Om of me dat dedekba. Alla de mensen sabi sumana manat in een jaar 80 bij de enigste skoto sa de mannen bij pot na onder bon tap en bere. Bij de enigste skoto sa bij waka gewapend ini akondre zonder of de man sabi tak na skoto.
fu emi abakoni. Emi omo no be ap mati. Fu emi aba mentaliteit. Dat mean ap mati. If you want demi mati, mo gima keri. I kam demi brada, I kan demi sama no demi mati. If you want demi mati, no, da ko kira to direct. Fesi mi ja, no wamane kon kles na mi oso. Omdat mi na mati, mi ne go nga no mati go tek no a kick. Me go nga mi brada, or me go nga mi sa. And if you want demi brada, if you want demi sa, dan mo lobby gevaarlijk. Dan mo guatori godoro. Arkip bonza mo legu uit, dat pistori dat ik ga even geen comment lezen. Mo guatori samsa. Aten dat die racisme na sky high. Jampanesi schreef na befene na nga hundi stani. Jampanesi befene eerder na nga blakke man. Tot de dag van vandaag is het zo. Op den duur, als geen lobby bebige onsta. Fos mi konta pas geen lobby. Mo goa pistori samsa na nga boy fu bram so tapa uku. Dat chandi regwa nieuwe grond. Nange motor dat draai kon baka. Dat boys don da pete. Ate natina wawan PLF sa. Ma boy bes don teke kick. Kanama edeweri amag mopa EAO. Amag bak amag werikan me gos don tapa uku. Tek wam chin fres winti. Isabita. Eluku links, eluku rechts. Da ma doro lidi doro. Dat chandi sen. Wan pro wagi. Nanga 3 mango go teka boy. Dan ma chara boy kona lidi doro. Be de 200 stani skoutu. Nanga 1 black a scout boy. De ma mishandel a boy in a scout post. De ma broka ma reba 3 reba van ma de ma nak broko. Meneer Sloten kan stavatori disi. Nanga meneer Oostburg. De ma mishandel a boy gevaarlijk. Broka boy en kak. Da boy tegi de man tak mina so dat ma de mane arki. Di de ma ort go ina masaka. Da de ma hari da de ma shi. A pasje van militair. Dat is de klas. Dan den go bige nyanding. Dan den bele bige nyanding pum pum pum. Da sade mandu na semsani. Arka lagi sansa chani do. Dan de man lai ama inwan baki. Dan ma chara man go asset. Ne asset actie legitimatie bewijs. Dat pe de man boa voor dusalatori. Ne de man tak jammer. Ne man tak no. Une teka su dati ja. Na sem sansa de mai do no de. Uno mateka maja. Amam kwa militaire hospital. E fu teka maja wap probleem. Na ma doro militaire hospital. Dan de ma aksa man de ma meka ma skrifi. Da de ma gwe. De ma mek ambulance chana man gwa militaire hospital. De ma da pe de ma ambulance. De ma chana man gwa militaire hospital. De ma da ko chawa ma fi konja de ma ko li fora ma jar. Swar mishandel. Da ma skrif ki de ma samsa. Brada sanga sasa mete igu jaso. Wan toner. Moto da pe na kaserna. Gualili door een politiepost. Rambi kitam sutaye scoutpost de straatbank in a scout in a bureau bige bari. Door Stefa heer scoutpost alla de shutter. Pitim. Isi scoutu beko kies respect giso dati. A high class niveau. Ini a periode dati da mi omo. Die de ma be pot de mana onderbom. De safa mi omo be de gekleed. Die de mi omo na weilen. Ja. Ma na weilen. Mi omo be de gekleed. Nanga wan chat pis buruku. Wan chat buruku nanga wan pijp. Nanga wan chat pijp.
Da man be buy wan popchi na ready text dape. Wan serna popchi nanga wan serna fraga nanga wan kotomisi. Da mi omu be weer wan blaka vel da be blaka en fesi. Da mi omu be sribi dape na Magdenstraat. Da be shifa de IPLO in na kondre. Maar mi omu altijd be soro no taki. Te yu eroko in wan gewapende mag. Je moest abi je reserve crossi in je tas. Te oorlogbari je moest kenki. In een wakamoro in je tornu. En mi omu altijd die adi. En mi omu yeratori. En mi omu kenki. Die de man vallen nieuwe haven binnen. En maak me op uit nieuwe haven lek wan zwerver. Nooit de man saptak na man gwedape. Na man sdora onderbom. Maak de straat. Daar je lukudeng. Maar man te nat idee bab de 765 pistool. Ja, bab de pistool de man bij de 765. Alla de man sabi. Nanga lolobal. De cowboy. En mi almost don dat bij lukudeng. De psa. Te mi omuk ba. A tinga. Adoro. In de buurt pe haven de dat pe de Guyanese betang. Pe de man meka rotonde. De man bekare een manahing. Fossi. Dan mi omu don po dat in wan taxi ka lady daarop. Atek wa lef akatap sei. Wan min afpara. Ini so mi teki mi matak luku wan swer for e kon na jari. Mi pa be aben gong. Mi pa haren gong en statu shitak na mi omu. Ama se di vida pete. Tamara mat even. Ama di na foto baka precies zo. Teleka sam de skoutu kon kouru. Be de enigste skoutu in Suriname. Ik kan go lezen, ik kan go schrijven. Sa de mano dagu pot na onder bon sa de mano wipi. Daarom Santoki. Je praat met een leerkind van een meester die jou voor is geweest. En Chandi bij de man familie bij de ras. En leso aman is nou een ras toe. Den be lop plaka man. Na bouter se kon broko a systeem disi. Bouter se kon broko a systeem disi. Jere. Si tide na dei u kon lop uns refi. En dat uno no man zonder uns refi dat misrefi dumbe da skoro. Ube lop de hundi stani brada funo. Nanga de hundi stani safuno. Brasa ding gezellig, play voetbal. Doe leuk sani, 3 biri, lafu, giwantori. Ja in Europa se refi mi ontvangen hundi stani brada me. Die egi familie potamana strati. 5 jaar lang mi hora ma in mi oso. Ube de ana bekes leka be de hundi stani. Abe controle kwam laka boy, road boy. Na stil ube de tapamata na usrefi. Dus mi nooit no waarachtig misrefi of lagi misrefi of nooit wang travolk lagi srefi kon gime. Maar ube de lek brada na sa en na bouter sa be da enigste wang. Sa chari kenki kon mindri blakamang na hundi stani komit Japanese komit buskondresma. Zelfs apartheid die bij alle de zetels in la kondre. Bij min 8 buskondresma. En zo u kontro wang tide na de. Dat je kies was saka nanga wa igwe di kong. Char prati tussen hun die stani nanga blakamang. Maar isap san chara prati tussen hun die stani nanga blakamang tide na de. Money. En money naar de uitgangsdoel. En dat is iets dat Suriname heeft vernietigd. En dat we de eenheid boven geld niet meer kunnen hebben. En de liefde boven geld niet meer hebben. Maar geld boven liefde stellen. Dat is een heel probleem. We moeten terug naar ouds. En dan mijn verhaal hier. Morgen verhaal. We nog wel verteren. Omdat
Ja, soms iemand se hoor want tusan gisrefi. Sabi to. Soms iemand hoor want tusan gisrefi. Tida skoro, jump op mo polong lip skoro want sudat ikonte kwa skoro want ungwa baka sandere gonya ea o want feti ungogo ye feti. Ja, wa wiki ea o da im gogo feti na bena gogo feti. Je verstaat toch? Wa wiki leer sut gong feti. Ja. Dus, die bap-historie dat is. We praten liever niet erover, maar met jouw geschiedenis. Van sang uno periode met mij. In Suriname. Maar ik was de hele Surinaamse gemeenschap tot 2025 samen met mij slapeloze nachten toe. Want ik heb een slapeloze nachten min ook hoor. Ik heb een slapeloze nachten. En dat het niet moet gaan resulteren in een bloedbad onder elkaar. Want als het niet in deze regering valt, valt het onder die andere regering. Omdat geld is iets dat de mens vaak boven liefde stelt. Vaak stelt men geld belangrijker dan samen zijn. Vaak stelt men geld boven alles dan gezondheid. En dat is gevaarlijk. Als ik niet heb, wil ik toch met iemand delen. En wil ik die persoon wijzen hoe het leven in principe in elkaar zit en in elkaar steekt. We kunnen heel veel met elkaar bereiken. Maar mentaliteit en geld verpest alles. Maar mij, dit me rustig ja, tap me tribuna, samen nanga uno, en luka play. En je know, en doshi alasma, wees don we luka play abrasi. En nou, valk mooi play. A play de balle lai. En de balle lai zo na klinken poerpunt. Is a fietsbal toch? Fietsbal klinken poerpunt na ki pop pop kadoro. Lon ta fietsbal dansen met elkaar. Dat is dat even zo. Dus iedereen voor straks, ik zeg een hele goede avond. Want die aan ons geld kanonade. Die na chillen we chillen. En we heel zwaar. Dus ik vind het alleen maar erg. Ik lach. Maar waarom ik lach? De mensen in Suriname niet boos worden. Ik lach omdat ik ervoor heb gewaarschuwd. Jullie hebben al die tijd ons hier in Nederland uitgescholden. Ja. Ze hebben altijd gezegd, we moeten niet bemoeien. Tot laatst nog was mevrouw Ashna bij Limbo. En ze zei, ja, ze moeten bemoeien met Rutte en met Wilders. Maar er is geen regering gevormd nog steeds. Maar de randvoorwaarden die zijn er. En die randvoorwaarden die blijven er. Al wordt er geen regering Ashna Kanai. Al wordt er geen regering gevormd in Europa en in Nederland. Wij blijven onze uitkering krijgen waarvoor we hebben gewerkt. We blijven onze salarissen krijgen. Want business is going on. Geld wordt gemaakt. Inkomen komt. Productie wordt geleverd. Productie wordt niet geleverd met het installeren van een regering. Begrijp je? Die structuren die zijn aangezet, de randvoorwaarden die zitten er al. En daar zijn andere wetten, andere mazen voor. Die dat in de gaten houden, niet die president. En dan gaan we door op die oude mazen, te de man zitting. No man net dat de man pai berede, de man pai huur. Dus die tak je, sa faya taking. Hier, je bent ook Nederlandse geweest. Je hebt ook een Nederlands paspoort gehad. Dus je weet dat de randvoorwaarden hier goed geregeld zijn. Dus waar is je meer hierop? Want wij zijn niet hier, net als jij weet hoe je hier verzeld bent geraakt. Wij ook, iedereen op zijn eigen manier.
Maar de randvoorwaarden in Europa zijn geregeld. Al heb ik geen geld en ik ga nu naar de eerste hulp, krijg ik een factuur thuis en de wet zegt in wereldwijd dat een ieder recht heeft op gezondheidszorg, waar dan ook. Als je aankomt, moeten ze je helpen. Ze moeten een leven redden. Alleen maar in Suriname laten ze die mensen gaan. No, dit maar tak maar rommel voor een diaspora san ding in Europa. Dat is daar dan. Me bet you. Me bet you me soigo i bodo. Me soigo i boyo tagro. Them know it. It's time to defend ourselves. We moeten niet meer zitten. Te wama val wan diaspora. Nanga inakru. Wama val Jenny Prado of wama mo bet den toe. No wama ne val no wan diaspora aan. Sande in Europa ze echt liever bijdragen in Suriname. No wan politicus of welgelegen hoge piet die je denkt dat je bent. Je val wan diaspora man in Europa aan. En mi want tegen meneer Robbie Maka voor VAP. Apistisi. When we meet, we'll talk. No, die nee taki. Is don fi rustig. Is don fi rustig aan hij Maka mindri koko. Die baas voor money no ine op oi. Is don fi tak skrifi no Robbie Maka. Taki no. No, die taki. Die baas voor hij begi a Johnson na Ronnie Brunswick. Tak me begi no werken mee jaren. No so dosrota hier VAP crew. Usere werken mee na verdommenis voesteren na Robbie Maka. Op een no. Saka base yo. Hey, mina je niet prado brother. Mina dat moest zijn en you waren. Moet schrijven. Oshi. O klasa saf mi dati. Des masarana. Where de Oshi. Where de Oshi. Oshi de canon. Vooral de politicus in na kondre. Te unu reageer, im saptaki was soet fayaji. Want wij worden niet onder curatele gezet. Helemaal niet. Daarom, Milobas zaf medicine tijd takatru na twee taki, want we zijn niet dom. Ugwa skoro. En duga skoro serenang ukon for versa skoro jagodoro. En tanga no we tek leri. Tanga no we go tek diploma. Tanga no we verrij we verbrie u CV. En de man zijn dat de man kiest portfolio, dat de na geleerde, de na advocaten, de na juristen, rommel, zo'n de na LPI. Soma tak wan dokter anders no man te kon papira. Mama na LPI, mama te kon papira, mama na LPI. Dan wil niet zeggen dat die man goed wijs is hoor. Dat wil niet zeggen dat die man goed wijs is hoor. Dat wil zeggen, juist iemand die afgewezen is van de LPI om in de politie te gaan. Die voor LPI-rapport, die gaat een opleiding doen, die haalt het. Dat wil niet zeggen dat zijn verstand goed is. Hoor. Dat betekent van, hij heeft momenten van escalaties en momenten van geen escalaties. Dus hij maakt het dus in een koboom. Maar bij momenten maar de rustig, dan maar kan taki. Maar op de moment zijn man komen. Zo lees je. Je moet je ontploffen. Je moet onderbroek je ontploffen. Je moet je bij. Dus, nu aan bar ook toe. Je beradasi brano bar odi. Bar alades madape seraname bar odi. Alla de man zijn strijden. Moto van corona tot Nikeri. Je bapwan die staan in baraf misunil. Manati ook toe met bar odi. Wam def aruba. Alla de man met bar odi. Alla de man zijn op de atitap a juiste precies vergissen. We jep de stree afeti. Zo de.
Maar meneer, je hebt nog een politicus. Ik kies een money à la mon streven voor het maar. Dat ga ik niet doen. Als dat naar Giserenang en dat we kiezen een partij, sang zorgo dat Serenang kan konafesi, dat we een takanga ding, dat we een charu kenniscomité. Dat die. Maar de geschiedenis, dit is een import naar grond op. Maar door krabbenmentaliteiten en onwetendheid of ontwikkeling, gebrek aan ontwikkeling en gebrek aan voortzetten van iets goeds voor jouw nageslachten of jouw kinderen, nakomelingen, maak je het kapot. En dat is heel triest. Want behouden is iets dat heel moeilijk is. Hebben is hebben, maar behouden is de kunst. Dus, misa, bradafmi, alamala, met barunua, shwitodi. En we strijden gisteren. En we moeten niet meer van mensen gaan houden. Die komen met gouden sieraden en kraaltjes en spiegeltjes. Want de Spanjaarden, al hun boten, met al de kraaltjes en spiegeltjes, zijn gezonken. Maar Tamara niet die. Maar de bakananga, een dynamische Surinaamse jongen. En die zal proberen zichzelf te ventileren. Hoe hij vandaag aan de dag hard moet werken. Om ook nog thuis zijn ouders te verzorgen. En zichzelf. En met pijn in zijn hart heeft hij zijn opleiding moeten laten om te gaan werken. Omdat het niet meer haalbaar was. Meneer Oostburg, van hieruit, met al jouw crews van Europa en in Suriname, zijn wij met jou verweven. En de mensen in Suriname zijn dichterbij dan ons om jou de power te geven. Maar wij hier van Europa geven jou de warmte en het geestelijke power om te zeggen, de goedgeaarde Surinamer Marcel Oostburg krijgt een nieuwe naam. De Surinaamse misdaadverslaggever onthult corruptie en schandalen. Marcel Oostburg, de Surinaamse misdaadverslaggever. Alle Ujama big up, man. Ujama big up. Want to smile look onder. Misa we kan look toe. We kan koten 100 zoveel. Want de look onder toch. De look onder. Maar Briano de. Maar uje meneer Oostburg a lobby. Sabi toch power Oostburg, power Oostburg, power Oostburg, power Oostburg, power Oostburg. We schrijven in Jaman. Want wij hier in Europa zien jouw waarde. Wij hier in Europa zien jouw waarde. En jouw waarde kan niemand ons ontnemen. En ik draag jouw waarde samen met onze mensen in Europa met ons mee. Want hier op elk hoek van de straat zal ik u zeggen dat wij met jou verweven zijn. En als er wat met jou zou mogen gebeuren, zullen wij Santokkie en Brunswijk nooit vergeven. Dat onder Bouterse zou het nooit hebben plaatsgevonden. Vrijheid van meningsuiting is nu aan de dag aan het diggelen in het land. Als een aardbeving. Dus Power Marcel Oostburg, de Surinaamse misdaadverslaggever en corruptiebestrijding. Niemand anders. Dus Ozi, de strijder dat is zee.
Mensen upota ujama power no je jeni jama power dushi jama power sheride jama power ono iwane kon ono iwan me di katak pe iwane tang Astrid Doro. Ja, mooi natuurlijk aan mijn vrouw hebben power ook toe van nou doen. Terwijl je oza power, weet je vrouw power toe. Weet je gisteren naar power, omdat na enigste man zijn vastwa regering dat alla uku. Enigste man zijn vastwa regering in alla uku taka regering no maar beweeg. Biggie boy schreef na maar benak de kofudisi. Maar dit is na enigste man zijn vastwa regering. Tap alla uku. A regering gweso wan kofe nakeng. A regering gweso wan opperkote nakeng. A regering gweso wan bere kofe nakeng. Na enigste man in Suriname sang bankwa regering van links naar rechts. Marcel Oostburg. Ga schrijven hoe kapote. Ai. 100. Ja, toch, dushi mi kari unen toe toch. Oh my god, oh. Nee, dat heb ik. Ja, sorry hoor, ik ben zo geëmotioneerd dat ik niet vergeet. Dushi schrijft bij Potwasa toch. Ja, God bless. Ja, oké, natuurlijk, Toli. God bless papa Bouta ook toe. Isabita ma papa Bouta lip ununa baka. Fuchara urokogo moro fara. En mechara urokogo moro fara. Mama Ingrid Bouta sa ook toe natuurlijk. Dus wij zijn met elkaar hier. En dan we horen dat. En ik hoop dat Asserna people ook tussen awarden. Ja. Voor meneer Oostburg. Wie is van mijn loppakito. If kari schrijf van Asserna man de dape. Siberano dat misap tak na 100. Ik hoef het niet te zeggen. Maar de rest die van zich niet laat horen, ben ik nogal een beetje aan het twijfelen. Maar misap taki strijder me dat na 100. Maar jullie zullen het voor ons aanvullen en voor ons bijleggen daar is jullie namen dat hoe ondersteunen man. Dus mensen, onishuiti, maar abari mustapu. Want abari het aki 16 over 12. En dan, ik nou broko de jaren. Want ik ben vrachtwagenchauffeur. En ik moet in mijn ritme blijven. Dus, ik nou broko de. Want anders mis Sajini Prado of voor me. Ze gaan naar bed. En iedereen daar. Ik groet jullie. En slapen jullie lekker. En dromen jullie alvast niet over Chan. Anders kunnen jullie morgen of eind van de maand je huur niet betalen. Want dan maken ze automatisch het geld over van jouw rekening naar Pan-Amerika. Habu Iwan. Odi odi. Kom zie. Ay, tide na Borokobana day. JD, no. Dat zei de mekino ko in a live. No, you kan Borokobana day. Na mo follow, you know. If you go live, dan na mo ko luki. Want dan ko, ishi. Dan wakti. Wacht maar, ik kom bij jou. Ik kan je leren, kan je skoppen. Maar straks hebben we een lekkere zomer. En dan gaan we het gezellig maken. Yes, zus. Take care rustig. Love you all. God bless. Ciao.